Goedemorgen dames en heren. Het volgende station wat waar we tijd binnenrijden is station Hilversum. Kunt u de hoofdstoptrein richting van Baren op hetzelfde perron 10 uur 1. En ook de stoptrein richting van Hilversum Sportpark is het overweg. Centraal voor 2 uur 3. Deze trein zal verder rijden op dit richting naar Amersfoort. Dat is de eindbestemming van deze trein. Wanneer is het station Hilversum?